So where would Senjokobi Sint-Jacobi would probably be somewhere around here. Okay. And then Egmond would have been all the way down here somewhere. So this is Oh my gosh. the distance that his body has traveled. Joy Meijer is speciaal voor de tentoonstelling Oerkaam uit Engeland. Haar omke, Harry Kleiner, wie boordtechnicus in een Lancaster. Hij is in 1943 omkwam bij Egmond en onspeelt bij Sint-Japik. And here is Harry, and we have his notebook and his medals. That is a wonderful tribute to my uncle. It really is. And when I said, please take good care of my uncle, you certainly did. Ja, als mensen denken aan de bevrijding van Nederland, dan komt misschien net heel gauw Friesland bij je op. Maar hier is wel degelijk een heel soort gebeurd. En ja, daar ben toch de jaren hinnen een heel soort eigenlijk sporen van waarom te zien. En die zusje ik in deze cel. Een heel soort voorwerpen die er voen binnen, toch de jaren hinnen. De familie van Harry Kleiner had na de oorlog een sterke band gekregen met Ljouwert. En Joy is dan ook wies dat zijn medailles nou in het Fries Museum liggen. So I'm terribly grateful to you because I have no immediate children to leave anything to know that all these wonderful things are here in the museum, along with so many other incredible relics that you have found. Hoewel de Tweede Wereldoorlog lang lien is, had de tijd van nou vergelijkbare situaties. Sloots hoopt dan ook dat de tentoonstelling een rol spelen kan in bewustwording. Als mensen ook in gesprek gaan en nadenken van wat gebeurt er maar als het oorlog is? Wat voor invloed heeft dat op gewone mensen? Nou, ik denk dat dat al iets is wat al mooi wezen zou. Impact is te zien op 20 juli.